Ja, we gaan dan naar agenda punt 3. Behandeling van het interpellatievoorstel. Het verkregen van toestemming van de leden A. Misikaba en anderen, houdende een uitnodiging aan de regering om de Nationale Assemblee op zo kort mogelijke termijn zo omstandig mogelijk te informeren over getroffen en of te treffen maatregelen ter beteugeling van de criminaliteit en de genomen en of te treffen te nemen stappen om de veiligheid van de samenleving te garanderen. Dat betekent, leden, dat we... Ja, hier het verzoek hebben van een aantal leden. Ik wil even kijken of ik het kan vinden. Kom maar, nee, het zit hier. Ja, ik zit. Eén ogenblik. Goed. Voor de duidelijkheid, u heeft het ook. Ga ik vragen zo meteen aan de griffier om het toch voor te lezen. Waarom? Omdat we een vrij strak schema hebben met de interpellaties. Ik ga u voorhouden de procedure voor de behandeling van interpellatie voorstellen. Zoals vastgesteld onder andere in het reglement van orde artikel 85, maar ook in besluiten genomen in de huishoudelijke vergadering van 15 juni 1993. En omdat het een redelijk strak schema is en de leden eigenlijk beperkte tijd hebben om kort en krachtig alle vragen te stellen, verzoek ik straks de griffier om dan zelf die interpellatie voor te lezen, zodat leden dat niet meer hoeven te doen, maar kunnen argumenteren. Als we interpellatie aanvragen, gaat het erom dat het onderwerp vreemd moet zijn aan de orde van de dag. Dat klopt, dus we zijn bezig ons voor te bereiden op de begrotingen en zo. Er zijn zaken die zich plotseling voordoen. Het is niet duidelijk wat er aan de hand is, dan is het voor leden goed om de regering vragen te stellen. Moet derhalve een specifieke en urgente aangelegenheid zijn die vreemd is aan de orde van de dag. Duidelijk afgebakend en gedefinieerd. En de indieners vragen toestemming aan DNA om te mogen interpelleren. Dat is wat dus agenda punt 3 op dit moment is, de toestemming die zo met die ingaat. Het college beslist of het onderwerp belangrijk genoeg is en vreemd aan de orde van de dag. De Nationale Assemblee bepaalt de dag waarop de inlichtingen zullen worden gevraagd. We zullen dat bepalen, maar ik heb een verzoek aan u. Daarom heb ik de behandeling ook meteen opgebracht op de agenda om te bepalen dat het vandaag mag beginnen. Maar u zal dat bepalen. De regering wordt uitgenodigd om op die dag ter vergadering tegenwoordig te zijn. Dat hebben we gedaan. Indien de zaak spoed vereist en de regering tegenwoordig is, kan ook dadelijk tot het vragen van inlichting worden overgegaan indien de Nationale Assemblee het goed vindt. Indien men inlichtingen wenst over een kwestie die betrekking heeft op een reeds aan de orde gesteld agendapunt, dan moet men gewoon bij dat agendapunt het woord vragen. Weet u nog, in het begin van de vergadering. Interpelleren wordt niet toegestaan tijdens de begrotingsbehandeling of wanneer het onderwerp spoedig aan de orde komt. Het is wenselijk dat de aspirant-interpellant het onderwerp waarover hij interpelleert duidelijk en afgebakend definieert. Onderwerp moet een specifieke en urgente aangelegenheid betreffen. Spreektijden. Toelichting, dus wanneer er wordt aangevraagd, zoals u straks gaat toelichten, lid Misikaba, u heeft ingediend. Ja, 10 minuten voor de coalitie. En in dit geval ook 10 minuten voor de oppositie. Hoe maak je onderscheid? Omdat het gaat om de interpellant en de anderen die eventueel nog iets op te merken hebben daarover. Wanneer we hebben besloten dat er mag worden geïnterpelleerd, als het parlement dat besluit neemt, dan komen de leden dan hun vragen stellen. En bij het stellen van vragen heeft de coalitie 15 minuten en de oppositie ook 15 minuten. Ja, leden, volgt u? En dan moet de regering op de gestelde vragen antwoorden.
indien ze niet strijdig zijn met het staatsbelang. Dat geldt natuurlijk niet alleen voor interpellaties. De regering kan niet altijd in openbaar vergadering op sommige dingen antwoorden, maar daar hebben we dan andere mogelijkheden voor, dingen als comité-generaal. Maar we nemen aan dat 99% van de gevallen de regering wel kan antwoorden. De beantwoording geschiet vaak meestal op een andere dag dan die waarop de vragen gesteld zijn. Maar opnieuw ga ik u vragen, als parlement gezien de situatie, dat we toch hopen dat de regering ons vandaag antwoord kan geven. De beantwoording kan indien de urgentie daartoe noodzaak op dezelfde dag geschieden. Meestal komt er een motie ter tafel die ten doel heeft een uitspraak van DNA uit te lokken over het regeringsstandpunt. Wat betekent dat? Als we even doorlezen, interpellaties worden niet tezamen met andere zaken, met name wetsvoorstellen, behandeld. Ze komen op een eigen agenda, die hebben we met twee interpellaties. De discussies worden hierna voor gesloten verklaard. Dus het model is dat u uw vragen stelt. Ik hoop dat u als parlement ertoe overgaat de regering te vragen of ze vandaag willen antwoorden. Ik hoop dat de regering vandaag antwoordt. Als de regering heeft geantwoord, heeft u als parlement het recht om via een motie u uit te spreken over het antwoord van de regering. Dat wil zeggen, dat ding is geen wetsontwerp. Het gaat niet in drie rondes. Het gaat, u stelt uw vragen zo goed en krachtig mogelijk, zoveel mogelijk, want u weet, de interpellatievragen worden de regering zo omstandig mogelijk. Dus die regering moet u alles vertellen. En wanneer de regering hier vertelt, dan kunt u met een motie of met een besluit, maakt niet uit hoe u dat wil inrichten, dan aan de regering vertellen wat u denkt nu, naar aanleiding nadat de regering antwoord heeft gegeven, wat uw mening is als parlement over de oplossingen of de antwoorden van de regering. Is duidelijk toch? Dus dat betekent dat we het proces nu gaan inzetten. Ja, lid Misikaba, lid Gayadin daar. Ja, voorzitter, dus ik hoor dat het een besluit is dat genomen is in 1993. Ja. En natuurlijk parlementaire besluiten moeten we respecteren. Alleen maak ik de opmerking dat de tijd om toe te lichten heel sumier is, 10 op 10 minuten. We gaan kijken hoe we daaruit komen, voorzitter. Ik vraag een heel korte schorsing om even met de fractie af te stemmen, voorzitter. Ja, maar mag ik eerst lid Gayadin voor die schorsing even het woord geven? Ja, het woord daar gevraagd. Lid Gayadin. Lid Gayadin. Ja, voorzitter. Ik heb als burger vaak parlementsvergaderingen gevolgd. En ik denk dat het niet vreemd is dat in het verleden, zo af en toe, naarmate het ging om zwaarwichtige onderwerpen zoals vandaag, zoals deze kwestie, dat zo af en toe is afgeweken van die 10 en die 15 minuten, dat een beetje ruimte is geboden aan het parlement. Ik word zelf aangevuld, er is altijd afgeweken. Dus ik denk, voorzitter, indien meegewerkt wordt, dat vanwege het belang van dit onderwerp, waar de samenleving gebukt gaat aan de criminaliteit zoals die nu zich voordoet, wij graag hier in het parlement zouden wensen als wij een klein beetje ruimte daarvoor voor vandaag konden inruimen. Lid Gayadin, lid Gayadin, ja, u vraagt me iets. En ik ga u in het algemeen antwoorden, daarna komt lid Misikaba aan het woord. Zo even hadden we ook bij de ingekomen stukken, is de afspraak, dat hebben we niet lang geleden zo besloten, 20 minuten voor de oppositie, 40 minuten voor de coalitie. Toen lid Kandahai begon te praten, waren er al 21 minuten gebruikt bij de oppositie. Maar we hebben lid Kandahai laten uitpraten. Dus er is nooit een hier in het parlement, althans meestal niet, een rigide op de klok af situatie geweest, behalve soms. En ik denk dat ik heb laten zien dat in alle redelijkheid je soms mensen hun zaken laat afmaken.
toch is het goed om je te realiseren wat het doel is van een interpellatie. Het staat ook zo in die interpellatie, de regering uit te nodigen om het parlement omstandig te informeren. Dus wat u wil en wat wij allemaal willen als we toestemming geven, is dat die regering komt vertellen waar het op staat. Dus ik denk dat we niet hoeven te verwachten, ik heb u al gezegd, het is een stukje vertrouwen, maar we gaan aan de andere kant er geen vergadering van maken, want we willen juist horen wat er aan de hand is met die criminaliteit. Ik neem dat aan dat het is. Lid Misikaba? Ziet af. Wat about de schorsing? Ja, dan schors ik de vergadering voor enkele ogenblikken.